voor andere mensen komen pompen. Ja. Aha, waarom? Nou, ja, dat is... Het is vandaag een nationale pannenkoekendag. Ja, en daarvoor doen we het. En hoe gaat het? Nou, wel goed, we krijgen de eerste pannenkoek erin. En ligt het wat? Hoor, dat ben ik maar naar. Wie heeft flauw idee? Is dat nou best de kok? Nee, dat ben ik niet. Nee? Zit je een jonkie die is op squallen, dat is die wel kok wil rekenen. Nee, ik ook niet. Nou, je bent maar met een gemotiveerd groepje net. Ja. We hebben altijd. Oh. Maar hoe maakt het nou maar die pannenkoek als je toen net wist hoe wat? Ja, misschien wel. We prutsen een beetje wat het wil. Het kleren is klaar. Ja, heel snel. Hup, ziekei. Het is voor ons ook een verrassing, hè? Ja. En dat de smaak maar goed is, dat is nog het belangrijkst. Ja, toch? Ja. Hè? Maar straks komen dus die mensen hier te eten. Ja. Vind je dat ik spannend? Nee. Nou, weet Ik hoor wel niet. langer met de baken en meer hoe dat was. Nee, dat is... Nee, maar ja, die mensen moeten wel een beetje een lekkere pannenkoek hebben. Ja. Dat is ik wel weer. Ja. We gaan obers die gaan straks om rennen en alles. Dus. Ja? Dat is schitterend. Zo. Dus. Maar dan moest je even bakken. Ja, zo wel. Oh ja. Ik vind het dan niks gewoon om de hele tijd wat hen te water en de blauwe hebben staan. Visite, visite, wat zullen we genieten? We wachten op de gast die straks zal komen. Ik ben wel zenuwachtig. Die doet ook wat krampachtig. Strakjes gaat de deurbel. Oh, wat spannend. Is er nog wel koffie? Zijn er broodjes kaas besteld? Ga vast bij de deur staan. Nou, er is nog niet gebeld. Er komt visite, visite, wat zullen we genieten? Maar wie er strakjes komt is de vraag. Hoe smaakt het dat? Heerlijk. Heerlijk. Zijn woorden bij daar. Ja? Ja. We hebben hele leven kleintjes in het dorp. Ja? Die wil alles voor ons doen, ja. Ja, nee, dat is echt Dat is uniek. prima. Uniek. Die kleintjes bij ons in het dorp zijn uniek. Dus, Nou, de eerste maar, Jacob. Jacob, jij De best uniek, jongen. Ja. Ja, Ja, ik heb een sjoerd ermee. ja, natuurlijk. En dan vies je zelf ook lekker, zat te zeggen. Ja, ja. Nee, dat wordt van, hè? Jullie woorden. Joost zal nou eens even zien hoe het zit hier doen. Dat weer de bedoeling, ja. En dan net een grote verschil met wat jou doen natuurlijk, want anders doe je het verkeerd, of niet? Nou, er zijn vaak verschillen hier in de waarde, maar daarvoor ben we hier om wat op te steken. Prins, klopt het wat ze hier vertellen? Ja, helemaal. Ja, duidelijk en hoor. Geen liegerij. Nee, maar dit ben vakmeester, dat kan je straks zien, hè. Hij had geen werk voor het snijden, hè. Is er nog wat aardig iets aan boord geweest? Jawel, ik had een heel grote aardigheid doen. Ik heb maar 2 opvolgers gehad. Nou, dat moeder is alleen gewoon om terug te zetten. En de meid die begint bij de liepjes erop en weer. Dus het gas komt er daar weer aan. Alle dagen bij wijze van spreken als er een keeltje geboren wordt, er weer een nijwander. Dus bij we mee omslagen, het kan het maaien. Ik zet hem op het beton neer, blijf je staan. Nou, eigenlijk ga ik dit ervan opstussen dat ik het thuis nog net zo gek doe. Even een bevestiging van verschillende dingen en dan, ja, het doet me toch wel even goed. En dan
zat erop zetten. Dat is het voornaamste wat jou hier Ja, en ik vooral wat ik dan even om de tijd hier wel even meer, net alles voor de rood soms. Was er één keer afsnijdt, dan kun je er net weer opplakken. Dat had ik natuurlijk vaker nog zijn, maar dat direct duidelijk blikken. Je moet oppassen, één keer erop en er net weer om.